De Nederlandse Spoorwegen gaat voor 45 miljoen bijna de helft van de aandelen HTM overnemen van de gemeente. Daarnaast gaan de gemeente en de NS 75 miljoen euro investeren in de infrastructuur van Den Haag. Zo worden tramlijnen 11 en 17 doorgetrokken naar het strand en wordt het busplatform bij het Centraal Station aangepakt. Voor de kou kunnen de strandtenten bij het Zwarte Pad op Scheveningen nog niet open. Waterleidingen zijn bevroren en vanwege de vrieskou zijn meer werkpauzes ingelast. Eigenaren van de strandtenten wilden hun zaken dit weekend openen, maar dit gaat nu niet door. De opbouw duurt door de kou een week langer. Er is weinig meer over van het gras op het Malieveld. De CPC-loop van afgelopen zondag heeft zijn sporen achtergelaten. Door de combinatie van het slechte weer en de duizenden mensen die op het gras stonden, is het Malieveld een zandvlakte geworden. Staatsbosbeheer gaat het gras inzaaien. Rond april, mei moet het veld dan weer helemaal groen zijn.